Dames en heren, kijkers en luisteraars van Cultuur TV Internationaal, van harte goedendag. Dit is Cultuur TV op pad en we zijn buiten Paramaribo. Ja, want Paramaribo is niet Suriname alleen. Of niet alleen Paramaribo is Suriname. Ook de districten tellen bij Suriname. We zijn in het district Para op een buitenplaats. Het is een dorp, een uitgedijd dorp, Bersaba La Prosperité, waar een heleboel mensen... Er is volgens mij geen Surinamer die nooit is gaan baden, gaan zwemmen te Bersaba om een beetje hibby van je lichaam af te schudden in het zwarte water te La Prosperité. Potis mapching, mofinawang, a jaube ko sweng, jauwe ko wasi, pour hibby, tek blaka watra dresi, kraktu baka kraktu bonyo trangau je trangau srefi. La Prosperité is een ontzettend christelijke gemeente, dorp in Para. In tegenstelling tot 4 kinderen, of onverwacht, of Zembo, dat ja zo, desmadisi, er komt een auto voorbij. Misschien willen deze mensen ook even meedoen. Oh, ze begrijpen het niet. Oké. Is Pengel? Oh, nou, is van Jopie? Oh! Ja, nou, het zijn familieleden, hoor ik van een neef van me. Maar ik heb hier een jongeman, ik heb u gezegd, we zijn dus naar de plantage gegaan om onze quiz te houden. U weet, en ik ga deze quiz vandaag, ik ga deze vragen aan deze jonge mensen stellen uit het hoofd. Ik ga ze dingen vragen van het land. Deze jongeman heet? Alvaro. Alvaro, mooie naam. En ik heb net gehoord van een andere meneer dat je bent schoolgaand. Ja, meneer. Je zit in de 3e Milo. Ja, meneer. En ik weet dat er geen Milo-school op Bersaba is, dus je moet met de bus. Ja, meneer. Mooi, Tori. Mijn vraag aan jou, wat voor vraag wil je? Je kan 500 SRD winnen. Hier heb ik het geld. 500 SRD kan je winnen. En het enige wat je moet doen, is deze vraag goed beantwoorden. Hoeveel... Wil je een moeilijke vraag of een makkelijke vraag? Makkelijk. Makkelijke vraag. Oké. Een makkelijke vraag, dan ga ik je eigenlijk 3 vragen stellen. Hoe heet de hoofdplaats van het district Para? Onverwacht. Kom dichterbij, want volgens mij is er iemand in de buurt die je iets toefluistert. En dat wordt oorlog hier. Onverwacht. Nog 2 vragen. Hoe heet de districtscommissaris van Para? Je mag nadenken, je mag namen noemen, je mag luidop nadenken. Je hebt al 1 vraag goed. Nee, hey. Nee, dat kunnen we niet hebben. Dat kunnen we niet hebben. Districtscommissaris van Para. Ja, de commissaris. Hoe heet hij? Waarmee begint de naam? Ik ga je helpen. Want ik hoor dat het publiek aan je kant staat. Zijn naam begint met een K. Oké, dat lukt niet. Je hebt een blackout. Je weet niet hoe de districtscommissaris... Kensmil. Heet hij Kensmil of Kensenhuis? Nu maak ik het je makkelijk. Heet hij nou Kensmil of heet hij Kensenhuis? Maar nou moet ik overal kijken, want
Overal zijn er mensen. Je mag in beeld komen. Hè? Je durft toch wel in beeld te komen. Want de eerste vraag heb je goed. En misschien weet deze, hij mag je helpen. Weet je hoe de commissaris, de districtscommissaris van Para heet? Kom dichterbij. Kom maar. Kom maar. Ja, jullie mogen hier in beeld staan, want ik moet iedereen in de gaten houden. Kom maar hier staan. Hij heeft al 1 vraag goed. Hij moet nog 2 vragen, dan heeft hij 500 SRD. Oké, laten we, je weet niet hoe die commissaris heet. Maar noem me 10 singivoru. 10 zangvogels. Nee, Jullie allebei. Maar dat moeten jullie snel doen. Je mag niet 2 keer dezelfde vogel noemen. En je mag ook niet zeggen... jij mag helpen, kom op. Ga je gang. Kanari. Kanari, kom dichterbij. Je hebt geen hemd aan, maar waar is je hemd? Waar is je blouse? Picolet, Jack. roti, Ja, dat zijn er 4. Tuut. Grietje is geen zangvogel. moestaars, Moestas. Nog 5. Kalkoen. Oh god. Oké. Een kalkoen. Nee, kalkoen is geen zangvogel. Chinko. Chinko. Dat is die ching. Oh ja, die is een zangvogel. Die kan goed. Blauwtje, ook een zangvogel. blauwtje, Jack. grietjabie, hebben we al. Nee, dat is al. Grietje is geen zangvogel. Kolibrie, Nee, kolibrie is geen zangvogel. Jongens, het spijt me. Ik had jullie graag, maar ik ga jullie helpen. Maar helaas, jullie hebben dus die VV-barkie niet gewonnen, jongen brada. We gaan samen die zangvogels opnoemen. Kensenhuis is dus de commissaris van? Mooi zo, onthouden. Dan gaan we naar die zangvogels. Jack, Picolet, Jerdas, dat is die kanarie toch? Jerdas, Moestas, Kanari, die gewone kanarie, Bakbatitri, Toa, Kaduli, Grandiri. Dan ben ik al op 10. Dan hebben we de blauwtje en dan hebben we die ching wat je net had genoemd, de chinko. En dan zijn we de 10 al voorbij. Dus onthoud eens aan dat, jong. Ja, maar volgende keer beter. Goed? Oké. Doe je best, hè? Het spijt me, want misschien dat is dat sarite, maar ja, volgende keer beter. En ja, je hebt je best gedaan om ze te helpen, maar het is niet gelukt. Er is nog wat hier. Kijk, er zijn een paar dames bij. Oh, dames, komen jullie? Kom, je kan, komen jullie? Kom hoor, je kan hier 500 SRD winnen. Kom, als je een vraag goed hebt, heb je zo 500 SRD. Oh, dat is... komen jullie, jullie gaan naar school? Jullie zijn schoolgaand? En volgens mij zitten jullie allemaal, die dames durven niet, kijkers. Ik kan me voorstellen, deze Paraanse dames, komen jullie? Laat me eerst vragen hoe oud jullie zijn, want dat is ook zoiets. Hoe oud ben jij? Ik ben 12 jaar. Mijn god, 12 jaar. Dan mag ik het niet. Ik moet eerst toestemming van je moeder hebben. Voordat ik je in beeld mag brengen. Dit wat ik nu doe mag niet eens. En jij bent? Hoe oud? 14. Migado, pot maar probleem. Nee, het spijt me boy. Ik mag dit niet. Ik mag dit niet eens. Ik mag jullie niet eens in beeld brengen. Zonder toestemming van je ouders. Het spijt me.
Het spijt me. Als ik toestemming had van mama en papa, dan mocht ik het doen. En ik zou je alleen maar vragen om 4 plantages op te noemen in het district Para. 4 plantages. Bersaba, Kutiri, 4 kinder, republiek. Onverwacht. Die Pora zijn er. Is Biliton een plantage? Nee, is een Berlijn. Onoribo, ja. Onoribo is een plantage. Berlijn is een plantage. Overtoon. Ja, daar had je die Vevi-barkie gewonnen. Maar dat mag niet, omdat zij 12 jaar, 14 jaar. Ik moet erbij zeggen dat het in Bergen, dat is La Prosperité. Ik hoor hier, kijkers, dat ik moet zeggen La Prosperité. Dan zeg ik La Prosperité. Oh, is een stukje van Bersaba. Maar wij van Cultuur TV hebben het nodig gevonden om uit Paramaribo te gaan naar het district. Om hier ook onze quiz te houden. En om de mensen, de kinderen, de gelegenheid te geven om wat geld te winnen. U ziet het, die jonge man met zijn mooie naam heeft het bijna gehaald. Maar jammer. Jammer is het niet gelukt. Ik hoop dat hij de volgende keer als we weer hier komen, dat hij meer geluk heeft. En dat hij dan die 500 SRD in de wacht kan slepen. Ik ben zijn naam vergeten, maar Alvaro, mooie naam trouwens, Alvaro. Bedankt voor nu. We gaan verder de plantage in. Wie weet komen we andere mensen tegen die mee willen doen. En deze meneer trouwens, meneer, misschien, u niet nog, maar misschien weet u één vraag, dan kunt u hun helpen. Eén vraag. Kunt u mij, we gaan eerst een test doen. Komt u maar bij me staan. Komt u maar. U wil niet in beeld? Oh, dat is jammer. Maar noem me 5 geschubde vissen. Krobia, Walapa, Pataka, Faya. Tuut. Geld verloren. Geld verloren. Hij was op dreef om jullie te helpen, maar Tjoepie heeft het. Sabi schubben. De visie sabi schubben. Ja. Jackie heeft de Jackie schubben. Nee, Jackie heeft geen schubben. Even kijken, misschien dat wij hier... Oh. Hey. We zien Kaatje. Goedendag meneer Pengel. Rustig. Je weet toch wat oranje nog op antwoord? Je hebt gelijk, ja. Ah, je hebt gelijk. Ja. We hebben gelegenheid voor win wat money. Even pitja vraagboom. Even pitja vraagboom toch. Een vraag me accident wat aquí. Met de makari. Veel visual professie die me. Zo'n professie. Ai. Dat moet ik aan denken. Je hebt de pchino wat de matak fout ik basonet. Ja, die taka walapa, krudu, owefi, nanga datrafisi. Ik denk wel. Maar kuru danga dat er nou wang. Nee, krudu na krudu. Maar kuru danga dat er. Kuru danga dat er nou wang toch. Oké, je hebt de no dan no vraag ook kom. Je hebt de pchimo. Maar desma ik denk mevrouw dervan is de na auto desma is uw visie. Oh, dat je kan TV. Ja. Oké. Desma ik denk dat na. Je hebt de ja. Jati visi de toe. Maar jati na biskubbe. Oh ja. Oh, skubbe visi. Ja. Jati aan de swamp visie of wel. Ja, zo'n professie. Anogra. Nee, na zo'n dat weet je jati. Nee, maar we bedoelen skubbe. Oh, skubbe. Ja. Skubbe. Morocco na. Oh ja, Marokko. Ja, Marokko. De lijn. Ja. Nee, oké. Dan zijn we toch een beetje rijker geworden qua kennis, qua vissen. Goed, kijkers. Je ziet het, ik heb het best gedaan. We zijn op Bersaba. En hier hebben we een heleboel jonge mensen die Cultuur TV graag
die graag op Cultuur TV willen komen. Helaas kunnen we ze niet in beeld brengen. Anders krijgen we, of kunnen we problemen met de ouders krijgen, want ze zijn nog jong. Het spijt me. Adencio, Alvaro heeft het goed gedaan, maar jammer genoeg niet goed genoeg. Dus heeft hij helaas niet die 5 barkie kunnen. Dames en heren kijkers, en op het moment dat de markt gaat scheiden, zien wij aankomen rijden 2 zeer sportieve bradas, of brada anassa. 2 sportieve mensen die waarschijnlijk lekker... Oh, er zijn nog meerdere... Maar Samsi, opa nog mag doen mee. Ja, opa, klaar hoor. Maar een makkelijke vraag of een moeilijke vraag? Iets wat we weten dat we kunnen winnen voor de kinderen. Iets waarvan jullie denken... nogmaals, iets... Een dusdanige vraag dat we kunnen beantwoorden zodat de kinderen kunnen winnen. Niet dat wij kunnen winnen, de kinderen moeten winnen. Wauw, oké. Goed. Noemt u mij in 20 seconden 10 zangvogels in Suriname. Wij beide samen mogen we antwoord geven? Ja. 20 seconden de tijd. Roiti, picolet, toa, canari. Blauwtje. Wat nog meer? Tandoori. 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 Boontje dief. Ja, heb je grietje bio. Een blootje. Nee, grietje niet. Grietje niet, zangvogels. Dus, nee, sorry. Grietje fout. Dus we gaan ze samen opnoemen. Jack, Picolet, Jerdas, Mustas, Toa, Bergi Toa, Canari, Bakbatitri, Kaduli, Grandiri. Daar zijn we al op 10. Daar hebben we de Ching nog niet genoemd. We hebben de Bonka nog niet genoemd. Ik wil een makkelijke vraag Oh, voor de kinderen. oké. Ik kom met zangvogels. Mami Gado, dat is... Kom meewerken toch? Dat is toch leuker? De kinderen is een prijsje. Dus... Is een prijsje voor de kinderen toch? Je kan geen zangvogels. Oké, ik heb net aan een heer gevraagd, hij wist het precies. De hoofdplaats van het district Para. En hij wist me precies te zeggen, onverwacht. Ik zeg prima. Hoe heet dan de districtscommissaris? Dat weet ik niet, dat ga ik u eerlijk zeggen. Ik vind het geweldig dat u eerlijk bent. Ik weet het niet. Kenswil? Kensen Oh, Kensenhout. Huis. Kensenhuis. Kensenhuis. Oké. Het wordt druk hier. Kijk achter. File. We hebben we half gewonnen. Nou, volgende keer beter. Dank u wel dat u hebt willen meedoen. Heel sportief. Dank u. Dag. Ja. Laten we kijken als we deze mensen kunnen verleiden om mee te doen. Even kijken als zij zin hebben om met ons mee te doen. Goedemiddag, lieve mensen. Mooie mensen. Hoe gaat het met jullie? Jullie zijn een koiri aan het nemen. Die meneer race achteruit. Jullie zijn niet in beeld. Mag ik in beeld brengen? Dit is Cultuur TV Internationaal. Oh, liever niet, hè? Maar u kunt geld winnen. Voor de kinderen, maar ook voor uzelf. Als u een vraag goed beantwoordt, als u het goed beantwoordt, kunt u Fevi Barkie winnen. Ogrio. Ja, Sranandala. Maar nou moet ik je die vraag wel in beeld stellen. Oké. Deze sportieve Sranamang die neemt de tijd om met zijn auto te stoppen. Een paar anderen slaan op de vlucht daar. 1, 2, 3, 4, 5 slaan op de vlucht. Snelle vraag. 10 zangvogels in Suriname. 10, zoveel. Dan moet ik een vogelliefhebber zijn. Nou, Roti pico toa. Roti pico toa. Jack. Sla me dood. Ik ga je helpen. Blauwtje? Grietje B. Nee.
Tiet. Sorry. Krietje bifaya. 10 is veel toch? 10 voer, dan moet ik vogelliefhebber. Nou, maar ik noem zo 20 op. U bent vogelliefhebber dan? Nee, helemaal niet. Het zijn die vogels die gadotjo. Sang. Bonka. Kaduli. Ja, dat is. Grangradiri. U bent vogelliefhebber dan? Nee, het zijn die vogels die... Oké, andere vraag. De districtscommissaris van Para. Ken zijn huis. Maar die was niet bij dat, bij die... Nee, maar 10 zangvogels zijn een beetje tot. Ja. Ja, maar die... Kijk, die was niet bij die vraagstelling. Ja. Ja. U mag het halveren. Halveren. Oké, halveren. Hoe krijg ik de andere helft? Trouwens, zijn vogels van gelijke veren op dit moment. Migado, dan moeten we een manier vinden. De hele internationale gemeenschap ziet hoe Surinamers met elkaar omgaan. Op een manier waar in geen enkel... Ja. We zullen wel eens zijn dat ik gewonnen heb. Alsjeblieft. Ze zullen eens zijn dat je gewoon... Ja, natuurlijk. Ik ben geen vogelliefhebber. Hoe ken ik 10 zangvogels? Ja. Als je zei 10 vogelsoorten, was het weer wat anders. Maar zangvogels is een specifieke groep. Dat is waar. Snap je? Dat is waar. En daarom houden we het op zangvogels. Snap je? Ja. Daarom. Nou, dank u wel voor uw sportiviteit. En succes. Laat mij u niet langer ophouden. Veel plezier. Dank u. Geniet van die dag. Oké, dank u wel. Dag. Dag. Jongens, je ziet hoe makkelijk het gaat. Die meneer heeft zo zijn geld gewonnen. Ik ben met de halve gezicht in beeld. Ik ga het voor gezien houden. Tot de volgende keer. Untambung. Dag. Dekyu krabasi ano sheng, masapemba ano sheng, begadoti ano sheng na tambung fui ala. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. www.culturo.com voor de generation.